Vrijdag 13 maart opende de burgemeester het eerste Hilversumse toeristische overstappunt op vliegveld Hilversum. Ook ontving de burgemeester het eerste exemplaar van de informatiefolder met de vernieuwde erfgooiersroute. De ontwikkeling van de tops in de regio Gooien vechten op zich genomen als recreatiemakelaar samen met de regio. En wat is nou een top? Een top is een toeristisch overstappunt waar toeristen, recreanten naartoe komen. Ze kunnen hun auto parkeren als een veilige parkeergelegenheid. En van daaruit kan iedereen de regio gaan verkennen, wandelend of fietsend. Wat wij heel goois vinden is dat we hier inderdaad nu de eerste vliegtop hebben. Waarbij mensen kunnen komen aanvliegen om vervolgens al wandelend de prachtige heiden en bossen van onze regio te gaan verkennen. Ik wil even nog alvast heel kort iets vertellen over het bord. Want het bord heeft u gaat het zo zien, maar om het nou achteraf te vertellen is ook zo wat. Er staat een hele grote omgevingskaart op en er staat in ieder geval een QR-code op die gescand kan worden met een mobiele telefoon. En dan komt men op een mini-site en via die mini-site komt u bij alle routes die er van hier vandaan vertrekken. Het afgelopen jaar is er veel georganiseerd in de Hilversumse Meent in kader van het 40-jarig bestaan. Nu een korte terugblik. Treed in de voetsporen. Dat worden grootse verhalen bij de verjaardag. Het kan niet meer opgeschept worden, beide hebben dezelfde prijs. Florenza, een gebroken man. En nou dan sta je daar. En nog geen piek meer in je zaak. Oh! Er is geen mens die jou nu nog ziet staan. Afgelopen zaterdag was iedereen welkom in en om de Kruisdam om het jubileum feestelijk af te sluiten. Van kinderdisco, tieneravond, tot jaren 70's, 80's party. Op je plaats, strek je armen, vuisten maken. And in this crazy life, through this crazy times that you wish you make me say your every word, your every line, your Stop feeling good. Sing them out again.
Vanochtend vroeg werd op het stationsplein voor station Hilversum het eerste slamlokaal klaargemaakt. Het voorbereiden hiervan kostte een hoop werk en het was te zien. Wethouder Jäger en burgemeester Broertjes waren er al vroeg bij. Evenals een aantal nieuwe stemmen. Goedemorgen. Goedemorgen. Meneer Jäger, gaat het een moeilijke keuze worden? Voor mij, ik moet u teleurstellen, het is een makkelijke keuze geworden. Ook voor de water? Ook voor de waterschappen, ja. Want ik heb gisteren nog een keer 2 testjes gedaan, zoals dat zo mooi heet, ja. Op het internet. Ja. En dan kom ik unaniem op hetzelfde. Dus als dat het geval is, dan moet ik het doen. En ik zeg daarbij, het is nog een beetje geloofwaardig voor mij ook, want mijn eigen partij is niet als partij vertegenwoordigd bij de waterschapsverkiezingen. Dus ik kan niet zomaar op de automatische piloot, ik moet er echt over nadenken. En de waterschapsverkiezingen, was dat ook een moeilijke keuze? Nou, dat gaat over die waterschapsverkiezingen. Daar heb ik dus echt even goed gekeken wat de uitkomst is. En uiteindelijk, je komt dan op zo'n kruis terecht en dan zie je je eigen cirkeltje staan met al die partijen geplaceerd. Ja. En toen was het eigenlijk heel erg snel duidelijk. Succes met stemmen. Hartelijk bedankt. U staat te wachten op de burgemeester. Waarom? Ja, klopt. Om een stembiljet te ontvangen. Om dan de eerste keer te gaan stemmen. De keuze moeilijk? Ja, stemwijzer, debat gevolgd en dan kom je er vanzelf wel. Goedemorgen burgemeester. Goedemorgen. Gaat het een moeilijke keuze worden? Ik denk het niet. Ik denk het niet. Al bekend? Ja. Ja. Ook de waterschap? Ja. Ja. We gaan u volgen. Een man en een vrouw, dus lijkt me mooi verdeeld. Ja. Samen met de burgemeester brachten de nieuwe stemmers hun eerste stem uit. Nadat zij gestemd hadden, kregen zij van de burgemeester een stemdiploma uitgereikt. Er kan nog tot 9 uur gestemd worden. Vandaag vierden de wethouders Nicolien van Vroonhoven en Floris Voering de Nationale Boomfeestdag op de Elkerikschool mee. Samen met de leerlingen planten ze een boom op het schoolplein. Hilversum een fijne stad is om te wonen, dan denken we ook natuurlijk ook aan al dat groen en al die bomen waar we mee van doen hebben. We gaan jullie schoolpleinen gaan we mooier maken en wij als gemeente helpen daar heel erg graag aan mee. Want, zeggen wij, een schoolplein waar je ook buiten schooltijden lekker kan spelen en voetballen, dat is een aanwinst voor de buurt. En iedereen moet daar blij mee zijn. Maar we doen dat samen met de buurt, maar vooral ook samen met jullie. Om de doorstroom voor de bussen op de Schapenkamp te verbeteren, hebben deze nu een eigen rijstrook gekregen. Dat betekent dat er nu nog maar 1 baan voor rechtdoor en linksaf is. De file voor de automobilist, komende van het achterom, gaat nu nog erger worden. Samenwerken aan een goed leven voor mensen met een verstandelijke beperking, dat is de missie van Amerpoort. Jaarlijks wordt de Gooise Karavaan georganiseerd. Een rit met tientallen vrachtauto's. Zaterdag 14 maart was het weer zover. De 26e editie reed met 67 vrachtwagens kriskras door het Gooi. Met aan boord de bewoners van Amerpoort.
de mensen van het actiecomité in ieder geval niet. En bij mij staan twee van de leden, Marianne de Jager en Patrick Wening. We hebben het net al gehoord van Patrick Wening. De teleurstelling gisteravond was groot. Ja, dat klopt. Ja, dit was niet een uitslag waar wij heel blij van kunnen worden. Wat had u verwacht? Nou, ik had dit wel verwacht, maar ik had gewoon zo gehoopt dat er andere partijen aan de macht zouden komen die wel goed nadenken. Die echt goed plussen en minnen, die echt goed kijken of is een plan ook echt logisch, heeft het nut, heeft het noodzaak. Is er vraag naar bij de bewoners of bij de reizigers in dit geval? Toch, ondanks alle acties die u heeft gevoerd, heeft het kennelijk andere kiezers niet kunnen overtuigen. Alleen Hart voor Hilversum heeft hier, of Hart voor Holland moet ik zeggen, heeft hier in de omgeving wat extra stemmen kunnen krijgen. Ja, dat klopt. Hart voor Holland heeft natuurlijk geprobeerd om het regionale belang te benadrukken. En daarbij is de HOV natuurlijk een belangrijk heet hangijzer. En ja, het blijft natuurlijk lastig als je een buslijn wil aanleggen waar onder de reizigers helemaal geen animo is. En als de partijen die dat willen uitvoeren, dat niet willen inzien. Met name de partijen die zich vasthouden aan de lokroep van de tunnel onder de Oosterringweg hier in Hilversum, waar het zwaartepunt ligt van die HOV-lijn, van die busbaan. Die is groter dan het nut van de busbaan. Het is, ik heb wel eens in de wandelgang horen zeggen, ja, moet je horen, als het niet om de busbaan ging of om het ecoduct, dan hadden we het gewoon afgewezen. Maar ze zijn er alleen maar mee akkoord gegaan op voorwaarden van een ecoduct en een ondertunneling. Dus het ging helemaal niet meer over de reiziger, het ging over heel andere dingen. Nee, en u heeft er mee te maken, u krijgt er mee te maken. We staan hier op nu nog een parkeerplaats, maar u woont vlak tegen die parkeerplaats aan. De trein komt wel regelmatig bij u voor de deur langs, maar wellicht straks ook al die bussen. Als het zo doorgaat ben ik bang dat komt. En dan komt er inderdaad om de 3-4 minuten een bus. Van 's morgens echt heel vroeg tot 1 uur of 2 s'nachts was de bedoeling. En dat zijn grote oude verlengde dieselbussen. En helaas zonder passagiers erin, want dat vind ik dan nog het zonde. Een bekend fenomeen op scholen in Hilversum. Younis en zijn snackcar staan dagelijks klaar om de leerlingen te voorzien van patatjes, patatjes en ja, patatjes. Dat hij misschien moet verplaatsen, vinden ze jammer. Ja, want het is echt een hele aardige man en hij heeft ook nog eens hele lekkere patat. En hij heeft ook gewoon andere dingen, zoals broodjes gezond en zo. Dus ik snap eigenlijk niet waarom die moet gaan. Want elke dag snacken? Natuurlijk doen ze dat niet. Ik koop af en toe een patatje, maar broodjes gezond zijn ook wel iets beter. Dus. Niet heel vaak, maar als ik er zin in heb, dan haal ik het wel. Dit is de eerste keer dat ik iets haal. Patatbouillonus moet 250 meter opschuiven. Dat klopt toch? Dat klopt. En wij gaan even meten hoe lang de leerlingen kwijt zijn om die 250 meter te lopen. Ga je mee? Dus we gaan proberen. Nou, hier moet het ongeveer zijn, denk ik. Ja, en het is 3 minuten 50. Denk je dat ze nog komen dan? Ja, het wordt krap. Want scholieren bij Comenius hebben 20 minuten en hier hebben ze een half uurtje. En wat betekent dat als ze niet meer komen voor jouw inkomsten dan? Nou, sowieso 80% omzet ga ik verliezen. Dus dat betekent eind verhaal. Dat is jouw enige inkomstenbron? Ja. Door die drie scholen verdien ik zodat ik ook mijn kinderen kan opvoeden. Hallo, wie had broodje? Kijk, Comenius, alsjeblieft, is directeur nooit naar mij gekomen. Die kwam wel af en toe foto's maken en naar het politiebureau sturen. Maar verder kwam hij nooit voor een gesprek. En ik ben altijd open voor een gesprek. Dat gesprek over zijn snackcar gaat komen, vanavond. En tot het besluit blijft hij zeker verkopen. Alsjeblieft, geniet ervan. Ah, dankjewel. Het is misschien een hoop calorieën, maar het is wel erg lekker. Afgelopen donderdagavond werd de mobiele snacker, die dagelijks tientallen scholieren voorziet van friet, uitgebreid besproken in de raadscommissie. Vorig jaar september 2014 ben ik begonnen met Vent. Eerst was conciërge die naar me toe is gekomen, politie, ambtenarenboetes, de directie van de scholen, leraren die mijn eten gingen vernederen. Maar ik verkoop gezonder dan de scholen. Ik heb 80% gezond en 20% wat volgens andere mensen ongezond lijkt te zijn. De ouders en leerlingen die steunen mij. Die weten, sommige ouders
hebben op dezelfde scholen gezeten, dus die weten wat in de kantine wordt verkocht. Bijvoorbeeld bij school Comenius verkopen ze broodjes, hamburgers, frikandellen. Elk 2 meter heb je een vriesautomaat. Cola kost daar 80 cent, water 90 cent. Dus dat ze gezond steunen, dat klopt helemaal niet. Ja, dat ik 250 meter van een school moet staan. Kijk, wie is dan de winnaar? Dan gaan de kinderen natuurlijk naar andere plekken waar het dichterbij is. Dus ik vind zelf dat eigenlijk dat verbod of een voorstel van die 250 meter moet niet komen. We zijn een school en een school die heeft een maatschappelijke opdracht. Op het moment dat u uw kind van de basisschool ergens op een school voor VO aflevert, en in dit geval dan bij ons op het Roland Holst, dan vinden wij het heel belangrijk dat we de verantwoordelijkheid die wij hebben voor de kinderen, in dit geval voor uw kind, wat u aan onze zorg toevertrouwt, dat deze verantwoordelijkheid op een goede manier gedragen kan worden. Toen hebben wij daarin een standpunt ingenomen. Het standpunt was dat wij niet graag wilden dat zulke soort virtuele zaken in onze omgeving kwamen. Heeft niets te maken met omzet, heeft niets te maken wat ons betreft verder met het ondernemerschap, wat hier zojuist ter discussie werd gesteld. Wij zijn dan ook heel erg blij met het voornemen van de burgemeester, althans met het voornemen om het voorstel wat de burgemeester heeft gedaan, op 250 meter afstand van de scholen een ventverbod tijdens schooltijden eigenlijk in te voeren. En wij zijn dan ook een heel warm voorstander van om dit op deze manier te doen. Het gaat er namelijk ons niet om dat te verbieden. Het gaat erom om de verleidingen zo ver mogelijk bij ons uit de buurt te houden. Mijn naam is Johan Veenstra. Ik ben rector van het Comenius College, een school in het Corvusbos. Hier aan de westkant van Hilversum, ongeveer 3 kilometer van benzinestations en andere verleidingen. 4 jaar geleden zijn wij zijn wij geworden de eerste rookvrije school van Nederland. Rookvrije middelbare school, basisonderwijs is makkelijk. Dat ging niet vanzelf. Lessen en projecten hadden niet gewerkt. Dezelfde leerlingen die lessen volgden, die aan de projecten meededen met groot enthousiasme, stonden een uurtje later te roken onder het biologielokaal. Vanwege het belang van de volksgezondheid hebben wij doorgezet, ook al maakten we ons daarbij niet bij iedereen populair. We hebben de omgeving beïnvloed door het schoolplein volledig rookvrij te verklaren voor leerlingen en voor leraren. Zo is het ook gegaan met alcohol. Op schoolfeesten en examengala's hebben wij geen alcohol meer geschonken op een gegeven moment. Ook op andere plekken en gelegenheden natuurlijk. Ook hier hebben wij eerst ons verdiept in het probleem. We hebben een visie ontwikkeld en we hebben verantwoordelijkheid genomen. Waar voorlichting dus niet voldoende was, hielp dus beïnvloeding van de omgeving. We hebben een sterke situatie gecreëerd. Kinderen begrijpen namelijk niet altijd wat je zegt, maar ze zien altijd wat je doet. Het is een noodzaak om overgewicht onder jongeren tegen te gaan. Die noodzaak is groot. En het enige wat helpt is het opnieuw vormgeven van de omgeving, zodat een gezonde keus weer een vanzelfsprekende zaak is. Ik heb natuurlijk gepoogd, ik heb ook gezegd, jongens, kijk nou of je er samen uit kan komen. Kijk of, als je er nou niet elke dag gaat staan, maar uiteindelijk ben ik wethouder, ik dien de regels toe te passen. Ik constateer dat op basis van de huidige regels het mag. Vanavond is de vraag nu voorgelegd of u daar nieuwe regels voor wil maken. Maar het lijkt me ondoenlijk en ik vind dat niet mijn rol om dan te gaan kijken waar wel een standplaats waar u het over heeft. Dat is echt wat anders dan venten. We hebben een standplaatsbeleid, daar is een wachtlijst voor. Daar komt op dit moment heb ik geen standplaats om dat te doen. Dus hij mag venten. U zegt nu vanavond, daar mag je mee doorgaan. De vergunning loopt, ik kijk u even aan, 31 maart af uit mijn hoofd. Ik constateer dat u dan gewoon in aanmerking komt voor een verlenging van die ventvergunning. Dat is gewoon vergunning, melding. En daar wil ik nog wel even over zeggen, want het blijft me hangen van die begraafplaatsen. En we hebben met de deregulering dat soort restricties afgeschaft. Dus er zijn geen beperkingen in Hilversum waar je wel en niet mag venten. Wel wat je mag venten, maar niet. Want je mag namelijk bijvoorbeeld geen gevaarlijke dingen venten, maar je mag in heel Hilversum overal venten. Dan sluit ik het nu echt af. En wens ik u allen een prettige avond, goede nachtrust. Morgen gezond weer op.
Vanmorgen heeft een team van RTI de zonsverduistering bekeken op een flat in Kerkelande. Ondanks de bewolking hebben we toch deze verduistering een beetje kunnen volgen. Het hoogtepunt van de ochtend moet dit dan zijn. We gaan naar de sterrenwacht Zonneborg. Er zijn aardig wat mensen bij elkaar om te kijken naar die gedeeltelijke zonsverduistering. En als verslag hebben elkaar in Albert. Ja, wat zie je? Niks, hè? Bewolking, mist. Nou, wat een somberheid. Je kunt ook zeggen dat hier de zonsverduistering 100% is. Beter dan verwacht. Ja. En we zitten hier in de bibliotheek van de Zonneborg. Mooie ruimte. En daar is een groot scherm. En daarop zien we geprojecteerd de zonsverduistering zoals die op dit moment is in de Pyreneeën. Meneer Nuchteren, directeur van de Zonneborg. Ja, daar moeten we het mee doen, hè? Daar moeten we het mee doen voor het moment. En het besef dat die plaatsvindt. En dat we het helaas niet kunnen zien omdat de wolken ervoor hangen. Maar de zonsverduistering is een fantastisch fenomeen. Maar helaas kunnen we het alleen maar via livestream waarnemen op dit moment. Daklozen in Hilversum hebben geen plek meer om te slapen. Opvangcentrum De Kokon zat al maandenlang bomvol. Nu het kwik boven het vriespunt uitkomt, zijn ze niet meer verplicht om iedereen binnen te laten. Dat liet wethouder Van der Wand gisteren middels een brief weten. Daarom hebben de daklozen als protest hun kamp opgeslagen recht tegenover het kantoor van burgemeester Broertjes. Hulp nodig hebben die jongens. Die hebben dikloos. Niks. Die hebben niks. En geen bed. Niks. Opvangcentrum De Kokon heeft plaats voor zo'n 16 daklozen. In totaal hebben 45 mensen in Hilversum geen slaapplaats. Er zijn dus bedden tekort. Het is 2 graden vanavond. Van het weekend wordt het onder nul. Ja, dat lijkt me nog geen oplossing. En hier vlakbij staat een villa leeg van de gemeente. Daar mag wat mij betreft tijdelijk in. Ja, zeker. Ondertussen werkt de gemeente aan een oplossing. Nou, we zijn even aan het kijken of we wat locaties vrij kunnen maken om een paar extra daklozen nog onder te brengen. Ik heb u gemeld. Oh, u bent die mailer. Ja. Maar de woensdag is ook met jullie gesproken en toen is er ook gezegd dat we werken aan een oplossing. Ja. En die komt er ook aan. En maandag dan is er een overleg en na maandag krijgen jullie contact met de Harold Koeleman, die kennen jullie. Ja. Die gaat dan vertellen wat er gaat gebeuren. Tot maandag moeten deze daklozen het dus nog even buiten volhouden. Welkom bij de Weekendagenda. In de Weekendagenda duiken we telkens in nieuwe werelden, locaties en situaties. En vandaag nemen we dat wel erg letterlijk. We zijn bij Duikcentrum Loosdrecht, net buiten Hilversum. En ik krijg vandaag een lesje duiken. De leukste tips voor de komende 2 weekenden komen natuurlijk weer voorbij. We springen gewoon gelijk in de Weekendagenda. Kom. Het Duikcentrum Loosdrecht is dus een onderdeel van het Waldorfheimbad. Wij doen zwemlessen. Wij leiden op vanaf kinderen vanaf 3 jaar. Al hun diploma's kun je hier halen. Ik heb nog nooit gedoken. Ik heb zwemdiploma A en dat was het. Het lijkt me wel heel leuk om een keer te leren, om een keer te duiken. Nou, kom kleden dan maar. En er klaar voor. Nou, ik dacht al, wat zit die strak? Maar ik kan dus verkeerd om aan. Om te gaan duiken moet je eerst leren ademhalen onder water. Daar krijg ik zo meteen een introductieles van, maar nu eerst een bad vol weekendtips. Vrijdag de 13e is er in de Vorstin een try-out van de nieuwe voorstelling van cabaretier, schrijver en docent Johan Goossens. En aanstaande zaterdag wordt het 40-jarig jubileumjaar van de Hilversumse Meent afgesloten in wijkcentrum De Kruisdam. Jong en oud kan terecht op deze uitgebreide feestavond. Waar zit precies de uitdaging in met duiken? Het is vooral het je vrij voelen in het water. Dus je kunt ademen onder water met behulp van je duikapparatuur. Je voelt je vrij, je zweeft boven de... als je dus duikt in een heel mooi duikgebied, je zweeft boven de vissen, boven de rotsen, boven het koraal. Je kan alles van afstand bekijken en je bent gewichtsloos. Dat is het mooie. Ik merk wel dat je echt opnieuw moet leren ademhalen. Inademen, uitademen door zo'n apparaat is zo anders dan de buitenlucht. Nog een tip voor aanstaande zaterdag. Gorlat wordt s'avonds omgetoverd tot een nachtclub
als het evenement Zoom 035 wordt gehouden. Ik ga het naar huis gebracht. Wat dan? Oké. Ja? Ja, dat is wel goed te doen. Ging goed. Gaan we nu de oefening doen? Ik ga op de buik liggen. Oké. Lief op de buik. Gaan we rustig op de aarde. In het weekend van 21 en 22 maart is er ook genoeg te doen. We nemen afscheid van de winter en verwelkomen de lente. Op 21 maart geeft nieuwspresentator Jeroen Overbeek een lezing in het Museum Hilversum. De anker van het NOS Nieuws en Nieuwsuur vertelt om 2 uur over zijn journalistieke visie. En s'avonds treedt de Cool Quest op in de Voorsteenen. Deze Zwolse band stond eerder dit jaar nog op Noorderslag. Nu terug naar mijn duikles. Als ik over een uur nog niet boven ben, dan was dit de laatste weekendagenda. Dat gaat prima. Okay. Wat we nu gaan doen, ietsjes dieper. Nu gaan we automatisch het werk loslaten. Gewoon opzij. Buigen. Deze kant op. Voor mensen die binnenkort nog leuke dingen willen gaan doen, zijn er nog tips vanuit het duikcentrum? Nou, op 28 maart hebben we onze open dag. Daar kun je gratis een proefduik doen. Dus je kan dan echt beleven wat ik dus net gesteld heb. Het vrij voelen onder water, het ademen onder water. Of je dat wat lijkt. En dan is het ook mogelijk om je dan voor een van onze cursussen in te schrijven. Nou Len, hoe vond je het? Nou, het voelde alsof ik echt een marathon gelopen heb, maar ik vond het wel echt leuk. Echt serieus, dat is heel erg wennen aan het begin, zeker hoe je moet ademhalen, maar het was wel echt leuk om te doen. Okay. Vond je het moeilijk? Ja, ja, ook op een gegeven moment. Ook omdat ik heel erg licht ben, qua evenwicht natuurlijk, om te houden. Hoe vond jij dat ik het deed? Nou, ik vond het heel goed gaan. Het begin was een beetje lastig. Later zag ik ook gewoon nog dat je steeds beter ging. En je merkt gewoon nadat we een uur bezig waren dat je steeds iets beter ging doen. Dus je zal zien dat de volgende stap ook wat makkelijker zou kunnen gaan. En wat is een volgende stap nu? Nou, een volgende stap is bijvoorbeeld de Paddy Open Water cursus. Die kan je bij ons volgen. En dan kan je, als je dat hebt, kan je over de hele wereld duiken. In alle duikcentra in de wereld kan je gaan duiken. Dus dat kan je bij ons leren. 5 binnenwater duiken, 4 buiten duiken, theorie. En dan kan je gaan. Kinderen kunnen zondag 22 maart in Gooiland meezingen op de hits van Kinderen voor Kinderen. En de sportievelingen van Hilversum kunnen terecht bij de 23e editie van de THV Duathlon. Aanmelden voor het loop- en fietsevent kan vanaf 7:30 ochtends bij HSV Wasmeer. Tot zover de tips voor de komende weekenden. Daarbij wil ik u niet onthouden dat op dinsdag 24 maart niemand minder dan Glennis Grace optreedt in Gooiland. Tijd voor ons om boven water te komen. Oh, dat duiken, dat was echt leuk, jongen. Tot over 2 weken bij een nieuwe weekendagenda. Ik ga nog even meedoen met Aquarobics.